Die inwoners die hier zitten hier als ook niet zonder reden, hè? Want ze krijgen eigenlijk een soort beloning voor het wachten. Ja, dat kun je eigenlijk wel zeggen. Kijk, het is natuurlijk een punt, als je gaat veranderen en verandert een landschap, dan doet dat wat met je. En verandering is nog eenmaal een punt van, ja, mensen denken wat gaat er gebeuren, hebben daar misschien een beetje angst voor. En voelen niet en merken niet wat er gaat gebeuren. En dat kan soms belangen kunnen dan botsen. Maar juist dat botsen heeft ervaar gebracht dat wij, ondanks dat schuren wat er plaats heeft gevonden, eigenlijk een heel mooi resultaat hebben gedaan. Want de glans die er nu op zit vanwege het schuren is een fantastisch mooie dijk. Dat snappen de bewoners ook. En die hebben ook gezegd van ja, weet je, het is moeilijk voor ons toen de tijd om te zien wat er komt. Maar wat er nu staat, is eigenlijk een heel mooi resultaat geworden. En indachtig eigenlijk het logo en het kenmerk van Omroep Pele Maas die zegt maak het voor. Nou, dat hebben wij nu ook gedaan. We hebben het waargemaakt door nu een hele veilige situatie te doen voor onze inwoners. Ja, een veilige situatie. De mensen gaan er in zekere zin op vooruit. En veiligheid boven alles. Maar voor sommigen is het ook het uitzicht is weg. Of op zijn minst minder. Ik snap dat. En dat is natuurlijk heel zuur. Ik heb makkelijk praten dat ik er zelf geen last van heb. Maar ik kan me voorstellen dat als naast mij een woning komt staan en ik dacht altijd ik kan ver weg kijken en die woning komt daar, ben ik mijn uitzicht ook kwijt. Maar ik weet wel dat er iemand anders heel fijn een woning heeft en een toekomst kan opbouwen. Ook voor dijken moet je ook zo kijken. Individueel belang neemt niet weg dat we daar geen oog voor hebben. Maar vanuit het collectief belang kunnen we zeggen, er ligt een hele waterveilige dijk waar iedereen in onze gemeente heel veel profijt van heeft. Is nu alles waterdicht? Ik zal het heel even letterlijk nemen. Ja, alles waterdicht is een groot woord. Volgens de normen zijn wij als gemeente waterdicht. Dat hebben we bereikt. Neem niet weg dat het voor ons altijd nog een beetje zorgen zijn voor Rijkel. Rijkel lag van nature al hoger en hoefde op basis daarvan volgens de normen geen grote dijk te krijgen. Neem niet weg dat als er hoogwater komt, dat we onze zorgen maken over Rijkel en wat dan nog voor maatregelen treffen als gemeente dan maar om te kijken hoe houden we toch ook de inwoners van Rijkel waterveilig. En op hoeveel punten hebben jullie hier gewerkt? Nou, officieel op 3 plekken hebben we dijken gelegd. Waarvan de één noemenswaardig geen dijk is als je denkt het is een dijk, maar het is wel een verhoging. Dan hebben we bij Bustereind, dat noemen we het achterdeurtje, dat is ook een vrij forse dijk in het landschap gemaakt. Om water van achterland via de Maas ons dorp weer kon stromen. Daar een dijk te maken en vanzelfsprekend helemaal hier, als u daar aan de rechterkant ziet u de eerste contour al van de dijk. Die dus echt voor het hele dorp er ligt. Ja, ik heb altijd zo'n idee van het bloed waar het niet gaan kan. Maar is het water ook niet, kan het niet via de achterdeur nog naar binnen? Dat denk ik dan ooit. Ja. Zoals het nu is, zijn we er ook waterveilig op. Omdat er ook de beschermende maatregelen nu zijn genomen. Tot zover. We gaan zo meteen nog heel even met Jos Theeuwen praten van het waterschap. Tot zover hier van de gezellige boot. Ik zie dat er fly aankomt, dus tot zo meteen wel.